Antoinette de Jong, zie je erg knieken? Ja, er zijn sommige momenten dat ik heel erg blij ben dat ik geen kinderen heb. En dat is zo'n moment als wanneer je leest dit. over wat Robert M. allemaal heeft uitgesproken. Je moet er echt niet aan denken, ja. Nou heb je zelf ook een niet gering verhaal gemaakt. Ik greep toe een beetje een bruggetje. Een expositie en een boek samen met fotograaf Robert Knot. En dat gaat over de, wij noemen het maar de heroïneroute van Afghanistan naar het westen. Er zijn nog andere routes, maar wij bespreken even de heroïneroute naar ook Rotterdam en Londen bijvoorbeeld. We hebben jullie gevraagd om, want we hebben zelf ook foto's uitgekozen, maar om de foto die jullie het meest sprekend vinden voor deze expeditie, om die te laten zien. En die krijgen we nu in beeld. En leg ons uit waarom dit nu zo'n belangrijke foto is daarvoor. Nou, dit is een foto gemaakt door Antoinette. Jij bent toch de fotograaf, dacht ik? Ja, ze heeft ook een hoop foto's gemaakt. En ze is eigenlijk stiekem beter dan ik ben. Nog beter? Nog beter. Dit is een foto gemaakt in 1993 tijdens het hoogtepunt van de burgeroorlog in Afghanistan. Dat was het moment dat Afghanistan als land uit elkaar viel. En ik merk heel erg dat foto's, naarmate ze ouder worden, een hele andere betekenis krijgen. Het wordt echt een historisch, iconisch beeld. En wat is het historische hiervan? Dit is een... dit laat heel goed zien de periode waarin Kabul helemaal aan gort is geschoten. Ja, dit is Kabul, hè, de hoofdstad. Ja, die is in 1993 is helemaal aan gort geschoten door de strijdende partijen. Er zijn tienduizenden doden gevallen. En dit is eigenlijk het beginpunt van ons verhaal geweest. Het beginpunt van jullie reis ook, zeg maar. Ja. Het is een grote industrie. Er gaat 56 miljard euro, geloof ik, in om. 92% van alles wat er gemaakt wordt aan heroïne komt uit Afghanistan. Nu is er de afgelopen jaren heel veel mogelijkheden. En in ieder geval er is heel veel geprobeerd om die mensen daarvan af te halen. En te zeggen van ga saffraan verbouwen of iets anders. En je krijgt nog geld toe ook. Heeft dat iets uitgehaald? Ik heb vanaf mijn allereerste reis in Afghanistan in 1993... heb ik al mislukte plannen voorbij zien komen. De eerste keer zat ik in de bus van Pakistan naar Jalalabad. En toen reed ik eigenlijk zo die velden in. Een beetje alsof je langs de Keukenhof komt, zo prachtig. Open en bloot, overal. Toen hoorde ik van de correspondent die naast mij zat dat de Amerikanen net gestopt waren met een plan. Waarin ze boeren financiële steun gaven. Die gingen stoppen met het verbouwen van opium. Het gevolg daarvan was dat heel veel boeren opium gingen verbouwen om in aanmerking te komen voor die financiële steun. Dus er werd meer dan minder geproduceerd. Ja. En ja, de saffraanteelt is ook geen oplossing geweest. Het buurland Iran heeft een zeer goede saffraanteelt, is een wereldleider in die markt. Daar kunnen de Afghanen niet tegenop. En het levert ook meer op. En het wordt ook natuurlijk niet echt gebruikt in Afghanistan. Nee. We moeten de route bespreken. En de route is het komt uiteindelijk overal terecht. We kunnen dat misschien bespreken aan een aantal foto's. En de vraag is dan, hoe komt het daar terecht en wat doet het daar? Zullen we naar een foto toe gaan? Wat zien we hier? Misschien kan ik die het beste beantwoorden. Dat is een foto die ik heb genomen in het voorjaar van 1995. Er liepen frontlijnen door de stad heen, door de hoofdstad Kabul. En de Mujahideen-partijen voerden strijd tegen elkaar. En een groot deel van die strijd ging ook om wie het aandeel zou krijgen in die lucratieve handel. De Amerikanen en de Saoedi's waren gestopt met het financieren van die opstandelingenbewegingen nadat de Sovjets vertrokken waren uit het land. Om dat financiële gat op te vullen zijn ze op grote schaal heroïne gaan verbouwen. Juist. En de volgende foto, want dat is eigenlijk... Want dat moeten we ons hierbij voorstellen. Waar is dit en wat heeft dat met de heroïneroute te maken? Deze foto is gemaakt in Odessa, in de Oekraïne. En tijdens de Russische-Afghaanse oorlog raakten een hoop Russische militairen verslaafd. Dus die gingen terug naar Rusland en naar het Oostblok. En die namen hun verslaving mee? Die namen hun verslaving mee, de drugs namen ze mee. En daar is heel langzaam is daar een subcultuur ontstaan waarin drugs- en drankgebruik de norm is. En dat is inmiddels uitgegroeid tot een soort subcultuur die wij ook in de jaren 80 hadden. Die is heel destructief. Maar nu is hij daar nog? En nu is hij daar nog. Ook juist na het uiteenvallen van de Sovjet-Unie is dat alleen maar toegenomen. Je hebt nu veel meer werkloosheid, veel meer armoede. En dan steken drugs meteen de kop op. Het destructieve van heroïne heeft er in Nederland toch eigenlijk voor gezorgd, of misschien wel in heel West-Europa, dat het nauwelijks nog aansloeg. Want niemand wil zo zijn, toch? Nou,
Dat Dus lijkt me niet zo. helemaal In waar. Nederland wordt toch nauwelijks nog heroïne gebruikt... behalve door bejaarden die het al 30 jaar doen? Nou, die zijn er. Er is tegenwoordig trouwens ook weer een nieuwe groep. Zwerfjongeren, daar is het weer een opkomst. En heroïne is weer aan een comeback bezig... via het gebruik van crack, cocaïne. Bij extreem gebruik daarvan hebben mensen weer wat in dat jargon een downer heet nodig. En dan gaan ze vaak weer opium en heroïne gebruiken. Juist. Maar er is nog steeds een hele grote markt in Europa, in Nederland. Is het aantal gebruikers relatief klein, maar in heel Europa wordt wel gebruikt. En er wordt in Nederland wel gehandeld door de Zeker. andere Europese landen. Nederland distributieland. Dat is nog steeds zo. Ja. Ja. Zullen we naar de volgende foto gaan? Ja, dat is het eigenlijk. Dit hè? is Rotterdam, hè? Dit is Rotterdam. Dat is Spangen in 2000. En Normaal gesproken zou je zeggen, nou, leuk, vriendelijk straatje met twee bewoners die een gesprek over niks voeren. Ja, nou, het is altijd... Ik krijg heel vaak de vraag, is het niet gevaarlijk in die verre landen? En juist Spangen kwam ik ontzettend in de problemen. Ik was daar voor het Duitse blad Stern aan het werk. Juist een verhaal ook over die drugs te maken. En op een gegeven moment sta je daar dus heroïnegebruikers te fotograferen. En op een gegeven moment wilden die allemaal geld zien. Dus op een gegeven moment had ik ook een kluwe van 8 tot 10 man om me heen die allemaal geld van me wilden. Ik zie een politieauto voorbij rijden en die rijden gewoon door. Ik werd zo langzamerhand tegen zo'n raam gedrukt. En de bewoner van het huis kijkt even. Ik tik op het raam en vraag of ik even mijn tas bij me kan stallen. Omdat ik bang was dat die werd afgepakt. En ik ben toen maar snel weggegaan. Later mijn tassen opgepakt. En ik vond Rotterdam, dat was ook heel onprettig om daar te werken. Maar wat zie je dan hier, deze twee kerels? Nou, dit zijn bewoners. Dit is een moeder en zoon. Die wonen in een rijtje huizen wat... Sorry. Ja. Dat herken Er is ik een niet. moeder op de foto. Ja. Moeder en zoon, ja? Ja. En dat is een huis wat, Spangen zat toen net in de periode dat ze zijn gaan renoveren. Dus dat rijtje huizen is toen ook gesloopt. En ze hebben toch de kans gezien om dat heroïnegebruik en alle gebruikers uit Spangen te duwen. Met heel streng beleid. Dit gaat eigenlijk over de slachtoffers. Want dat zijn gebruikers, zeker van heroïne. Het zijn natuurlijk slachtoffers. Maar er zijn heel veel mensen die eraan verdienen. Criminele organisaties en terroristische organisaties. Al-Qaeda wordt voor een gedeelte kennelijk gefinancierd. Is daarvan te zeggen voor hoeveel geld om wat dat dan gaat? Nou, van de 56 miljard euro wordt maar een heel klein gedeelte in Afghanistan zelf verdiend. Het bedrag is $5 miljard ongeveer. Een derde daarvan gaat ongeveer naar de Taliban toe. De rest gaat naar andere belanghebbenden, dus naar regeringsfunctionarissen, naar krijgsheren van de Noordelijke Alliantie, naar handelaren, criminele kartels. Maar het meeste wordt langs die route richting Europa verdiend. Groeperingen in een nieuwe route bijvoorbeeld is richting Oost-Afrika. Er gaat nu 35 ton aan heroïne uit Afghanistan richting Oost-Afrika. En daar wordt ook gewaarschuwd dat die terroristische groeperingen daar ook weer op precies dezelfde manier het gebruiken om hun opstand te financieren en om activiteiten mee te ontplooien. In Kosovo was dat ook zo in de jaren 90. In de jaren 90 tijdens de Balkanoorlog. Ja. We zagen net die route even in een kaartje. Dat is dan de westelijke route die in Londen eindigt. Maar hoe moet ik me dat transport voorstellen? Gaat er daar iemand in een auto door heel Europa? Of wordt dat steeds van land naar land naar een ander overgedragen? Nou, het gaat op een aantal manieren. Als je de experts mag geloven, gaat uiteindelijk het grootste gedeelte gewoon via containers. Het wordt in Pakistan of in Iran... Containers op een vrachtwagen of per boot? Per boot. Dus het gaat op een container in Karachi. En dan gaat het per boot bijvoorbeeld naar Rotterdam, de grote havensteden of naar Italië. Waar het dan ongestraft kan worden uitgeladen? Redelijk. Nou ja, het is niet dat ze het niet proberen om het te controleren, maar het volume aan handel is zo gigantisch dat je gewoon een heel klein gedeelte kunt controleren. Dan komt het uiteindelijk ook in Engeland terecht. In Londen, daar hebben jullie ook foto's van gemaakt. En beschrijf je in het boek hoe jeugd daar wordt getriggerd met een soort voorbeeld of kleine hoeveelheden van jongens, laat eens
proeven hoe lekker dat smaakt, waarna er een soort verslaving gaat plaatsvinden. Ja, we hebben wanneer was het? Twee jaar geleden zijn we in de Tower Hamlets geweest. Dat is een wijk in Oost-Londen. En dan wisten ze nog precies het moment waarop de heroïne binnenkwam. Dat is in de zomer van 96. Is men heroïne gaan uitdelen, met name aan jongeren die in het park rondhingen, stickies rookten. Ze hebben heroïne vermengd met hash, zodat mensen eraan konden wennen. En wat ze ook deden was op scholen kijken welke jongeren buiten de boot vielen, problemen hadden. Die werden drugs aangeboden, die raakten verslaafd en moesten om hun verslaving te bekostigen zelf gaan dealen. En binnen... Zo gaat zo'n sneeuwbal rollen. Ja. En dat is wat je pushen noemt, geloof ik, hè? Ja, dat is een echte pushmarket. Ja. Nou, het is een mooi boek om te zien, maar ook droevig stemmig. Het houdt niet op, toch? Nee, het is... Nee, het einde is voorlopig nog niet in zicht, nee. Het komt omdat ook de armoede blijft bestaan en de handel. Ik bedoel, er zijn geen alternatieven voor boeren in Afghanistan. We gaan het er nog wel een keer over hebben. Met mensen die dan heel optimistisch zeggen dat ze met die safraanteelt het op de goede weg zetten. Ja, dat Je bedoelt Nederlandse politici, of bedoel je dat? Bijvoorbeeld. We gaan straks praten over de vakbond, over een droevig lot gesproken en of dat anders kan. We kunnen niet zeggen dat CNV de heroïne van deze maatschappij is. En we gaan het hebben, en daar gaan we nu al een heel klein stukje van horen. We gaan het hebben over de Matthäuspassie.